Het weer feest op de Gerben van Manen voor Pieter Brouwer. Want hij is Joert Abraham wan 50 hier. En hij hoopt dat feestje luster te zetten met een goede klassering hier. Want ja, hij staat nog steeds deelt eerste met grauw. De Friese vlaggen hangen in het startskip. En dat betekent dat er een noordwestbaan inlijn is terug de commissie van Waardzijn hier op de Hegemermar. Het is een songles met de start onder in de wal en dan 2 kruisrakken. De vaargeul is voorbij een gebied en dan kan er uiteindelijk worden met de start. De eerste start weer Volsk en de tweede start, daar lijkt het op dat er weer een schip als Fjouwer 5 oer die startlijnen is voor het startschot. We verwachten dan een tweede algehele start, maar thuis grote verbazing wordt er terugzield. En er weer net iemand die dat in protesteren van zelfs. Dus is de wedstrijd uiteindelijk. Maar heel licht waar. Grauw als een van de beide koprenners kiest de linkerkant van de mar. En helemaal aan de andere kant, daar vinden we het Jereveen. Die kiest een volstrekt andere koers. En dan is het maar afwachten hoe je dan uitkomt bij die eerste bopperste tonnen. Het veld wordt helemaal uitenwarrekt. En het is ziekjen, want er wie net een soort wien. Dus elk vlaagje wat je benutten kan, ja, daar kun je enorme winst mee helpen. Welk scootje viel dat het best? In eerste instantie is dat het scootje van de Jousters. Zij komen als allereerste om die bopperste tonnen. Dirk-Jan Rijenga, ja, een pechvolle eerste weken. Waarom smitten in het klassement, maar hier toch duidelijk als eerste. En vlak daarachter, daar vinden we de oude visser van Grauw. En waar is hij erbij? Het is een kwaliteit, ja. Alle wedstrijden in die top 4 zielen. Dan kom je vanzelfs voorin. En achter Grauw vinden we heel brutaal de Lemmer. Het is Johannes Meter die er heel krees achter de oude visser zit. En daarachter, daar begint het wrakselien. Want waar is die andere grote favoriet? We wachten vanzelfs op het Jereveen. Met de jarige Job aan boord. Maar die gaan net de start die ze graag hebben. Zij komen als zonde om die tonnen en moeten inheljen. Het gang net verskorrende hut vanzelfs met dit hele lichte waar. En dan is het heel dreig, die posities bij die ton goed uit de kin. In de roeme rakken druimt alles dan weer op en waar. En we zeggen ja, dat het begint een beetje een traditie te worden. Lang waar op het 14e plakje. Voor het lapje komt dan de hele vloot naar onderen toe. En helemaal onderin zeggen we dat Douwe Visser van Grauw heel krees die tweede plak consolideert. Hij maakt een gotje tasteen aan de jouwer, maar verdedigt zijn koppositie met verven. Hoe oors is dat voor het Jereveen? Want Jereveen die zal nog steeds om dat zonde plakje heen hingen. En die moeten achterom sluiten en maar hoop je dat ze in de kruisrakken toch nog wat winst helpen kennen. De Jousters in, Grauw 2. Intussen is Snits tredde. En dan gaan we de volgende route in met nog altijd die voorsprong van de Jouwer. En Dirk-Jan Rijenga, hij die het vliegen hier dat tweede week een monsterachtig zielen. En zo zet er deze week ook uiteen. Het is voor hun te hopen dat ze dat een beetje vasthouden kunnen. Het God met Grauw, ja, dat wordt in elk geval net lietser. Maar Grauw, die is van de favorieten wel het best uiteenzet. En wat kan het scootje van het Jereveen dat voorstellen? Nou, voor eerst niet, want in de volgende route ben ze zelfs oorzaken naar het 9e plak. Ze zielen nog achter het scootje van Huzum. Maar er is meer malheur achterin, want dit is Auke de Groot. De Zuidwesthoeker, die zal bovenop een tonnen zielen. En dat betekent dat hij een strafrondje draaien moet. Maar voorin loopt het veld verder en verder uitenwaar. In die hele wisselende wien. De organisatie hier hopen op hun scootje. Wat zijn met Ipe van der Meulen. Maar Ipe van der Meulen die had het grootste pad joerd van de vloot vanuit de achterein bezoeken. Spietig voor wat zijn. Maar voorin, daar gaat het tot het slietjagert met de Jousters. Zij ziet je heel de goede slagjes en het gaat groeit met Grauw. En dan zakken de wien helemaal voort.
Het wetter wordt haast als een spiegel. En wat maak je dan? Maar hoop je dat dat ene vlaagje wat jou redden kan er nog eens een keer komt. Dat vlaagje dat komt hier voor de lemmer. De lemmer doet hele goede zaken, want die zielen samen weer naar je derde plak. Johannes Meter. Hij passeert mij de Snekerpannen. Snits dus op het vierde plak. Maar ex-Snits nog altijd voor het Jereveen. Maar het Jereveen die had in de tweede route toch een betere slag gegeven. En zij pakken in één slag 4 scootjes en scoren terug naar het vijfde plak. De skeer is toch een beetje behind van Pieter Brouwer. Al hier er vanzelfs op zijn je op meer hopen. De winst, die gaat naar Dirk-Jan Rijenga. En het Jousterscootje revancheert hem hiermee van Vlienenwieke. Want die 14 strafpunten van Langwaar, als die er net west winnen. Het hier nog mooier was, had je hem nog echt mee die in, of doe je hem nog echt mee? Nou, voor de eerste 2 plakken denk ik net. Maar we zullen er alles voor doen om dat derde plakje in bezit te krijgen. Daar hebben we jullie een mooie slag voor slaan. Iedereen kan rekenen dat je die 14 punten omruilen kon voor die trein die hem hier gewoon hartstikke mooi biestingen. Ja, en als we ook Brouw het ongeluk in het hand hier, maar Heerenveen niet naar volle mooier wist. Maar ja, zij is nog een keer in de sport. Dat gebeurt en het is heel spietig, maar we zullen deze week er heel hard voor zielen en dan zou jij weer komen. De uitslag bij Woordzijn. Op het eerste plak dus De Jouwer. Dan op nummer 2 Grauw van Douwe Visser. Treije de Lemmer van Snits. Het Jereveen. De hele mannen. Drachten en Bolzert Pieter Meter op het 8e plak. Dan Jennewoord. Huzum. Knap van Huzum 11 meter. Ljouwert. Zuidwesthoeken. Woordzijn. En op het laatste plak Langwaar Jeroen Pietersma. Het klassement. Onder leading. Douwe Visser van Grauw had hele goede zaken dien. Voor Pieter Brouwer het Jereveen en dan Snits. En dan een god, mij de Lemmer. Van Bolzert, de Jouwer, de hele mannen en Ljouwert op het 8e plak. En dan Drachten Albert Visser, Jennewoord voor de Zuidwesthoeken, Woordzijn, Huzum en Langwaar.